De Heer zij met u en met uw geest. Lezing uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Matthäus. Lof zij u Christus. In die tijd zei Jezus tot zijn leerlingen: wanneer de mensenzoon komt in zijn heerlijkheid en vergezeld van alle engelen, dan zal hij plaatsnemen op zijn troon van glorie. Alle volken zullen voor hem bijeengebracht worden en hij zal ze in 2 groepen scheiden, zoals de herder een scheiding maakt tussen schapen en bokken. De schapen zal hij plaatsen aan zijn rechterhand, maar de bokken aan zijn linker. Dan zal de koning tot die aan zijn rechterhand zeggen: komt, gezegende van mijn vader, en ontvang het rijk dat voor u gereed is, vanaf de grondvesting der wereld. Want ik had honger en gij hebt mij te eten gegeven. Ik had dorst en gij hebt mij te drinken gegeven. Ik was vreemdeling en gij hebt mij opgenomen. Ik was naakt en gij hebt mij gekleed. Ik was ziek en gij hebt mij bezocht. Ik was in de gevangenis en gij hebt mij bezocht. Dan zullen de rechtvaardigen hem antwoorden en zeggen: Heer, wanneer hebben wij u hongerig gezien en u te eten gegeven? Of dorstig en u te drinken gegeven? En wanneer zagen wij u als vreemdeling en hebben u opgenomen? Of naakt en hebben u gekleed? En wanneer zagen wij u ziek of in de gevangenis en zijn wij u komen bezoeken? De koning zal hun ten antwoord geven: voorwaar ik zeg u, al wat gij gedaan hebt voor een dezer geringste van mijn broeders, hebt ge voor mij gedaan. En tot die aan zijn linkerhand zal hij dan zeggen: gaat weg van mij, vervloekte, in het eeuwig vuur, dat bereid is voor de duivel en zijn trawanten. Want ik had honger en gij hebt mij niet te eten gegeven. Ik had dorst en gij hebt mij niet te drinken gegeven. Ik was een vreemdeling en gij hebt mij niet opgenomen. Naakt en hebt mij niet gekleed. Ik was ziek en in de gevangenis en gij zijt mij niet komen bezoeken. Dan zullen ook zij antwoorden en zeggen: Heer, wanneer hebben wij u hongerig gezien of dorstig, of als vreemdeling, of naakt, of ziek, of in de gevangenis, en hebben wij niet voor u gezorgd? Daarop zal hij hun antwoorden: voorwaar, ik zeg u, al wat gij niet voor een van deze geringsten hebt gedaan, hebt gij ook voor mij niet gedaan. En deze zullen heen gaan naar de eeuwige straf, maar de rechtvaardigen naar het eeuwig leven. Woord van de Heer. Wij danken God. Beste zusters en broeders in Christus, vandaag vieren we het hoogfeest van Christus Koning. Het is de afsluiting van het kerkelijk jaar. En wat voor een bijzonder jaar is het wel niet geweest. Vanaf volgende week beginnen we met de voorbereiding op de kerstperiode. Een nieuw begin. God wordt mens onder de mensen. In het evangelie van vandaag horen we hoe Jezus spreekt over wat wij de werken van barmhartigheid zijn gaan noemen. Zou die direct verband met de diaconie, zoals we die als Rooms-Katholieke Kerk kennen. Een begrip dat we delen met andere christelijke denominaties, maar ook met andere religies, als de islam. Die stellen de dienst aan de medemens centraal. Wanneer we kijken naar onze hedendaagse samenleving, zien we dan ook dat er op veel gebieden inzet is om andere mensen te helpen. Zowel in onze eigen omgeving als voor projecten ver weg. Het evangelie van vandaag begint echter met een verwijzing naar de eindtijd. De tijd dat Christus terug zal keren op aarde. We horen: de mensenzoon komt in zijn heerlijkheid en vergezeld van alle engelen. En dan zal hij plaatsnemen op zijn troon van glorie. De mensen zullen verdeeld worden in schapen en in bokken. Zij die goed geleefd hebben en zij die gezondigd hebben tegen de voorschriften van God. Jezus spreekt over schapen en bokken. Het zijn 2 verwante dieren die tot dezelfde familie behoren. En om het wat verwarrend te maken, een mannelijk schaap wordt ook wel een bok genoemd,
terwijl een vrouwelijke bok weer een geit is. Zou het aan de horens liggen? We horen immers dat de bokken naar de duivel worden gestuurd. De kern waar het hier om gaat is dat Jezus ons de weg naar het goede leven wil laten zien. Hoe gedraag je je als medemens, als broeder en zuster van de bewoners van deze aarde? Blijkbaar was er bij Jezus al een bewustzijn van een groot volk dat over de aarde was uitgezworven. Dat ogenschijnlijk in hun uiterlijk, gebruiken en gewoontes veel van elkaar kon verschillen en toch behoorde tot één familie. Voortgekomen uit één schepping en dus op elkaar aangewezen en elkaar toegewijd als één volk en kinderen van God. Terug naar de diaconie, de dienstbaarheid aan elkaar, in het bijzonder de zwakkeren in onze nabije gemeenschap, maar ook ver weg van ons. Wat het laatste betreft, veel parochies waren in het verleden verbonden met een missionaire orde of congregatie. Meestal waren die contacten familiegebonden. De pater of zuster was geboren en getogen in een dorp of stad en de bewoners gaven zo hun bijdrage aan het werk in den vreemde. Die tijd dat er honderden, zo niet duizenden Nederlandse religieuzen in het buitenland werkzaam waren, in de missie ligt inmiddels alweer ver achter ons. Eerder zijn we nu zelf een missieland geworden. Die werken van barmhartigheid zijn echter nog hoogst actueel. In het 25e hoofdstuk van de evangelist Mattheüs worden ze nog eens opgesomd. Te eten en te drinken geven, vreemdelingen opnemen, mensen van kleding voorzien, zieken en gevangenen bezoeken. M25 is dan ook de naam van jeugdgroepen die binnen veel parochies initiatieven nemen om de werken van barmhartigheid aan te pakken. De actualiteit laat immers zien dat voedsel- en kledingbanken, vluchtelingenwerk, maar ook de bestrijding van eenzaamheid van hen die afgezonderd leven nog steeds om aandacht van ons vragen. De wereld is er in de afgelopen 20 jaar veel op vooruit gegaan wat betreft armoedebestrijding, onderwijs en emancipatie. Er hoeven steeds minder mensen dood te gaan van honger en ook jongens en meisjes gaan steeds vaker naar school. Er is vers water en er zijn goede sanitaire voorzieningen. En in steeds meer uithoeken van de aarde is dat goed verzorgd. En tegelijk is de kloof tussen arm en rijk toegenomen. We mogen dus waakzaam zijn. Paus Franciscus benadrukt in zijn laatste encycliek, Fratelli Tutti, dat we net als de barmhartige Samaritaan, die uiteindelijk zorg droeg voor een vreemdeling, broeders en zusters zijn die zorg voor elkaar moeten dragen. Dat we af moeten van ieder voor zich en God voor ons allen. Dat we samen op één aarde wonen en dus ook verantwoordelijk zijn voor een eerlijke en rechtvaardige verdeling van wat we nodig hebben om goed te kunnen leven. We mogen onze medemensen dichtbij en ver weg niet aan hun lot overlaten. Jezus zegt immers, alles wat je voor een ander doet, doe je ook voor mij. Amen.